Na de klap volgt stilte. En dan, zodra het stof oploekt, komen de hulpdiensten in beweging om te redden wat er te redden valt. Of om te constateren dat ze niet meer dwang kennen. Na oren gaat de materiële skeer met de berger mee. Maar nemen zij alleen nog blik maar naar huis? Of ek nog iets oors? Ik zei het met hem, die hij in 1928 had een kraanauto kocht. En toen ben ik een paar jaar oud. En altijd met mij. Hij het mij op paard. De berging, dat wie voornamelijk hier van Utrecht. En ik ben opgegroeid in Drachten, maar de chance dat mijn huid dan in Drachten die, ja, dan ga ik mee. Ja. De belangrijkste is voor thuis. Ja, er kan wat gebeuren en dan kan ik mee. En hier zou ik wel in de gaten als liedse jongen dat er natuurlijk gewoon ongelopen minder, maar dat is een hele heftige beelden van die kiezen krijgen koest. Eerst net, totdat dat een keer hoe komt, dan denk je van, oh ja, dat is de andere kant van het verhaal. Kist je dat nog herinneren? Dat kan ik me nog wel herinneren, ja. Hoe wie dat? Ja, dat is net fijn. Nee, dat is, ik ben ooit op een nacht trom in Heid uit bed bellen, of bed hellen van, kan je me even helpen, want er is een ongeval. En we gingen er samen heen en we komen daar en toen bleek dat een dodelijk ongeval te wezen. En de meesten zitten er nog in. Ja, dat is een beeld, dat bloedt er wel een bij. Kun je je nog herinneren wanneer je in het eerste dodelijk ongeluk mee maken hebt? Dat kan ik me heel goed herinneren. Hoe oud was je toen? Nou ja, dat zal ik denk ik een hier als saai jongen geweest. Ja. Saai jongen al? Ja. Maar toen stond je net echt voor het bestel van ja, wat is hier een hoor of wat ik maar. Hè? Daar was thuis wel eens even op praat. Hè? Gewoon eens even aan de keukentafel, maar van de rest gaat iedereen zijn eigen gang weg. Hè? Weet jij er direct bij? Ja, het werk moet gebeuren, ja. Maar nam niet had je wel in een soort van bescherming? Jawel. Heidje, die had op dat moment, ik zei van, wij zijn nog net aan de beurt, wij hoeien nog niks. Wij wachten op afstand, wachten wij eventjes. Dus toen hebben we een stap waarom nou? Want dan doet de brandweer en de ambu, die binnen op elkaar inspelen. Die doen dat werk en wij komen pas letten. Beide mannen naar baan die het ek maar de berging opgroeien. Jongens die graag maar heid op paard gaan om het vak te leren. Maar wat je die daar leren zullen, liet zich dreig plannen. Nou ja, met hem heb ik hetzelfde meemaken. Dat er al een mooi putje, waar je een huis bij is, wat mooi is om te doen. Daar wie die mij. En op een veromreis stuiten we op een auto te water met meestal nog in. Met spoed. En dan zult hij die meestal toch op afstand in die auto zitten. En waar docht dan als heid? Nou, ik heb hem in de cabine zitten. Ik zei net Jen. Maar hier ook een als jongen. Ah ja, dat is nog wel goed. Ja. Dus dat neemt hij wel mooi. Ja, dat neemt hij wel mee. Maar ja, dat weet je net van tevoren. En het is spoed, dus je maakt erin. Ja. En vond je het vervelend dat hij dat zegt? Ja, dat wil je net. Dat ben je in leuke situaties. Ik ken niks. De hulpverleners ken niks. Want de doekers wie er nog net. Je kent niks. Je staat op afstand te zien van NO. En dan zit die liedje jongen in de cabine. Ja.
Ja. En dat ben toch even dat ik denk van... Dat zijn toch dingen die je dan als heid nog net wil? Nee. Ja, zo is dit beroep. Natuurlijk, je moet net alles zien laten, maar ben nieuwsgierig. Ja, en de situatie is soms ook zo van, ja, dat je soms ook net beschermen je kinderen. Je moet er heel goed mee oppassen. Natuurlijk, als heid zijn, dan word je ze oer af van beschermen. Maar ja, dit is wel een beetje de wereld ervan. En dat die jongens dat mooi vinden, ja, dan zie je letterlijk eens een keer wat mij meidje. Ja, en als je alles zien houden, dan worden die bijna ook nieuwsgierig. Dus ik denk ook net dat dat goed is. Maar het is natuurlijk net onvermijdelijk dat hij dit een keer jammert. Ik op jonge leeftijd misschien. Als hij ermee trogeert, dan krijgt hij ermee te meidje. Dat is onvermijdelijk. Dat klopt. De deur jet erbij. En zo had ik in de bergen genoeg zaken zien die je net samen van je netvlies krijgen. Ga je hem dan niet nice? Nee, in de bergwereld is dat net regelen. Maar ik het wel regelen bij in extern dat wij op het moment dat we de behoefte aan hebben, dat we daar terug te kennen. Maar dan moet je hem dat dus zelf onjaan. Dan maken we dat zelf aan, ja. En wordt hij vaak broek van maken? Wij hebben er nog nooit gebruik van maken. Wij kennen er intern heel goed over praten. Wij het nou nog wel eens ongevallen van bijvoorbeeld een periode waarom. Als dat ter tafel komt, dan praten we erover. Dan moet je de tijd van nemen. Als berger weet je dus nooit wat je ontreffen. En dat neem je zowel letterlijk als figuurlijk maar naar huis. Op vreed 26 maart 2006 werd Kees maasbetierd oproepen voor een auto te wetter tussen Dokkum en Eestrum. Te plakken doch blikken dat de inzittenden 4 jonge mannen het netto libben hadden. Kees maakt de auto uit het wetter heljen. Ja, klaar, dan doe je werk en gauw de hijsbomen eromheen. En ja, dan lees je voorzichtig die auto op de kant. En ja, dan zie je al personen in zijn auto zitten en ja, dan wordt er doorriep maken en dan... Ja, dan ben ik even na te denken, ja, het ben jongens eigenlijk een beetje van dezelfde leeftijd waar je wil zien kennen. Nou ja, dat is wel even heftig. Hè? Dat zie je het even. Het is gewoon, ja, het is even je werk op dat moment. Nou ja, dan maak je even wachten en ja, Sabellus zei ook al van, ja, kijk wat van die doen. Dan moest ik naar huis. Nou, ik zei, kom deze kant maar uit, maar ik denk dat je blauw. Nou ja, dan... Waarom moest hij blauw dan? Oh, je wilt het hele verhaal, het plaatsje mijn meisje, dat klinkt even gek, maar ja. Moest het allemaal? Je wil het boek afschrijven, het hele boek afsluiten, zal maar te zeggen. Ja. En dan had hij een werkdien. En dan stapt hij in de kraanauto door Ries naar de zaak. Ja. Komt hij in de kantine, doet de deur dicht. Wat gebeurt er dan met hij? Nou ja, dan zitten de meesten in de kantine. En ja, uw bem die ziet er. Ziet die mem er altijd om die tijd? Nee, ze is nog een beetje eerder kan. Ja, ze komt maar altijd om koffie. Maar toen is ze al een beetje eerder hier, ja. En dat die ik nodig. Ja, dat vond ik toch wel even hoor. Ja, net ik ze bellen had van, mag even komen of wat ik maar. Maar nee, dat viel er wel aan. Ja, u zei mem die had het bedrijf opgebouwd en die had misschien bijna de kraan gekocht. Dus mem die vroeger echt een heel prut aan mij. Ja, zeg je dat. En ja, die viel wel vlekkeloos aan van, ja, wat is er een weer gebeurd? Dat wel, ja. Ze moet er even van haar zoon wezen. Ja, zeker weten, ja. Dus uiteindelijk weer die mem een soort hulp verliezen. Zeker weten, ja. Op dat stuit al even. Ja. Kom stel ik in contact met Nijbesteen? Ja, de auto komt hier te staan. En dan, na die tijd, dan komt de familie, vrienden, Nijbesteen komen om ja, wat moet er met de auto gebeuren. En wij zeggen altijd van, na een gewoon ongeval, de auto zo snel mogelijk voort.
Op het moment dat het een dodelijk ongeval is, dan zeg ik van zet model, we doen niks meer. We wachten joh. Wat wil de familie, wat wil de nabestaan? En dan wat zij willen, daar gaan wij in mij. Want het is iets voor hun om het uit te sluiten. Is dat belangrijk voor jou? Ja, je wilt goed van voor de meesten. Hè? En wij willen hun daarin in helpen. En dat is dat stukje wat wij nog dwang hebben. Ga je naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.